Mannen jongen. Oh, ik hem al dan. Andiamo a vedere, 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 andiamo a vedere
Nog even van Moenterieven weten te herkennen. En die is op weg dan ook hier onder zijn laatste twee ronden af te werken. Mooi, Jolie. Dat is de situatie die we volgen met Robin van Dingen en Sven Klaarhout. En binnen enkele seconden dan ook Jens Six, die momenteel dan ook als laatste man zich moet gaan profileren. Daar de achtervolgers. Tijd ook in de lange baan zijn zo'n beetje mocht laten noteren. Wordt dat het succes voor Loris de Tieren. Schitterende resultaat. Geef hem een applaus aan de heren. Loris de Tieren, de provinciale kampioen van Tieren. Met succes. De wedstrijd is een beetje naar het einde van tot Jesper Balen. En die gaat er niet onderscheiden waar we de tijd kennen straks. Even dan met de voeten van boven. Tweede plaats voor Jesper Balen. Even met een kopje gaan schudden. 43 seconden zijn te schillen. Voor deze laatste 43 seconden dat met de duimen. Uitkijken, Timo Verschuren wordt de nummer 3. Juni van Mazzini op 54 seconden. Dat zijn de tijd te schillen. Die we tussen tijd moeten hanteren. Vijfde plaats voor die landen tussen we. En hier hebben we 1 minuut en 2 seconden opgewacht. Dan een grote tijd te schillen voor Jens Six. Allemaal spurtjes voor de ene plaats waar we op het moment naar de meet afzakken met de Maxim Panis en de Dilas te slaggen. De slag op de ene plaats op 1.39. Dan hebben we de Frans van de Lankijk. Je hebt 1.44 van de Keuning aankopen met deze Fleurische Tier. Terwijl Tim de Keuning de meet weet te bereiken. Einde van dat gebeuren met een tijdverschil van 2 minuten en 7 seconden te worden. Op een tijdverschil van 2 minuten en 19 seconden. Dat is het tijdverschil voor de krachten van deze Fleurische Tieren. Die van deze maanden nog het tempo van Leiderlijnen van de Sturen gaan begroeten. En zijn tijdverschil 2 minuten en dan wordt het wachten op Kalender voor dat zouden van met de nummer 27 moeten worden. En die mogen afvlaggen op 2 minuten en 58 seconden. Dat is de tijd die wij moeten hanteren. En dan de wedstrijd wordt het uiteraard dan ook voor Michael Bond op 3:15. Dan moeten we rekening houden dat Van Dalen zich nog even moeten redden in de spurten. Aan de zijde ook van de Matthias Ballet en dat wij uiteraard dan ook die andere mannen afvallen op 3 minuten 23 seconden. Op 3:28 moeten we uiteraard dan ook nu 10 tijd te schijnen. Die kan in tussentijd begroot worden. Einde van de wedstrijd voor Stijn Gijssen met zijn teruggebracht. De spurten op 4 minuten. En 8 seconden dan verdwijnen op de 4:14. En dan de richting houden dat er toegevoegd worden dan de Sven Klaarhout. En de tussentijd is Jens die kan ook van het vervoer verdwijnen. Terwijl de vieren einde van de wedstrijd aankomen op de 4 minuten 48 seconden van deze tarte tussen. De kant op bent u nog leen en fit genoeg om er uiteraard dan ook straks op het podium te gaan verschijnen. Terwijl we nu op weg zijn dan ook hier met de een van de laatste namen die we gaan begroeten. Dat wordt Jori Gena. Met de nummer 26 op 5 minuten en 59 seconden. Einde van de wedstrijd ook voor Sieve Smets op 6 minuten en 6 seconden. En einde van de wedstrijd ook.